23 november 2002, 2 uur 's middags, hartstilstand, dood. Dit is een penis, een pik, een phallus, een leuter. Op dit moment circuleren er in de wereld 15 penissen van Napoleon. Omdat dit blik laat zien dat je van alles kunst kan maken. Ik heb 2 universitaire studies afgerond. Ik ben psychofarmaco-historicus. Niet slecht voor iemand die zijn MULO niet heeft afgemaakt. Dit is geen hobby, dit is een ziekte. Ik zet de naald op de plaat en daar klinken... It's a hard world to get a break in. All the good things have been taken. But stick around. But baby. Remember, it's my life and I do what I want. It's my mind and I think what I want. Show me I'm wrong. Hurt me sometime. But someday I'll treat you real fine. Maar wat doet het ertoe? Maakt het uit? Dat ik dood ben, is toch ook maar een verhaal?